Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Ronald de Zoete van energie-aandelen.nl eventjes het energiegebeuren bespreken. En we hebben één onderwerp wat even actueel is en we hebben zometeen een aandeel wat we gaan bespreken. Dat onderwerp wat actueel is dat er in het nieuws was dat dan nu 50% en meer van de Nederlandse energie, of dan van elektriciteitsverbruik, is voortgekomen uit duurzame bronnen. En met name windenergie, maar ook zonne-energie, is er debet aan dat we meer dan 50% van onze stroom die we gebruiken nu uit duurzame bronnen krijgen. Dat is eigenlijk, als we kijken naar 5 jaar geleden, is dat heel opmerkelijk. Het is ongelooflijk snel gegaan. Sneller dan we 5 jaar geleden dachten dat het kon. Want ja, er zijn wel plannen, maar dan moet je het ook maar kunnen doen. Alleen, ja, wat lost het op als we die stroom die we soms te veel produceren niet kunnen opslaan? En ja, het volgende probleem wat we hebben, en dus waar we naar een oplossing moeten zoeken, is hoe gaan we die energie die met pieken en dalen komt, hoe gaan we die zodanig opslaan dat we er ook echt wat aan hebben? Want op dit moment zetten we de fossiele energie uit om de duurzame energie te kunnen gebruiken, of andersom. En ja, dan schiet het dus niet op. Ronald, waar gaat het dan toe met die duurzame energie? Ja, nou, dat gaat op zich gaat het best wel goed met die duurzame energie. We moeten natuurlijk wel eventjes, wat jij al zei, hè, het gaat naar elektriciteit, die opwekking. En we hebben natuurlijk nog veel meer gewoon aardgas wat gewoon gebruikt wordt voor verwarming. Hè. Laten we dat ook niet vergeten. Dus, maar het is wel een grote stap voorwaarts. En dat komt eigenlijk ook wel door natuurlijk de enorme subsidiepotten die natuurlijk beschikbaar zijn gesteld. Nou is daar op zich natuurlijk helemaal niks mis mee, laten we eerlijk zijn. Want bij elke nieuwe wetenschappelijke doorbraak zul je toch moeten zorgen dat er natuurlijk nog iets te behalen valt. Hè? Want als je helemaal vanuit nul moet beginnen zonder subsidie, ja, dan krijgt zo'n ontwikkeling geen kans. Het is alleen wel zaak dat je natuurlijk op tijd wel af gaat bouwen. En wat je nu ziet is ook wel eigenlijk, hè, wat je al zegt, doordat je dus eigenlijk op zonnerijke of windvolle dagen te veel elektriciteit produceert, dat de prijs voor een kilowattuur dus negatief wordt, hè, of nauwelijks meer wat opbrengt. Ja, en daardoor snij je dan jezelf in de voeten. Want je hebt ook in de afgelopen week kunnen lezen in Denemarken ook weer een heel groot park waar eigenlijk niemand meer in wil stappen. Ja, als je natuurlijk een aantal uren met zo'n molen verwacht elektriciteit te maken en daar een steeds groter deel van te maken krijgt met zeer lage elektriciteitsopbrengsten, dan wordt het wel heel moeilijk om zo'n windpark winstgevend te maken. Dus ja, dat is dus eigenlijk het grote probleem waar we nu tegenaan lopen. Maar we hebben wel, denk ik, een hele goede basis neergelegd, nu met name op de Noordzee, om in ieder geval minder afhankelijk te zijn van fossiele brandstof. Dus dat is gewoon een dikke plus. Dus laten we daar ook eerlijk over zijn. Het heeft wel heel veel geld gekost. Dat heeft ons allemaal veel geld gekost. Ik ben er nu wel voor om dat subsidiëren nu echt heel snel te gaan stoppen. Want we hebben het geld voor veel belangrijkere dingen nodig dan alleen maar het aanjagen van te veel aan windenergie. Ja, je hebt gelijk, je zei net van het gaat alleen maar over elektriciteit en dat is zo, hè. We gebruiken heel veel energie voor verwarming, maar ook voor verkeer. Hè. Maar we zien wel in onze samenleving dat de hoeveelheid elektriciteit die we nodig hebben enorm toeneemt, met name door artificial intelligence, maar ook crypto's, het bankwezen. Het kost allemaal steeds meer energie en we verbruiken ook steeds meer energie met allemaal gadgets die we willen hebben, die we altijd bij ons hebben. Dus in die zin is het natuurlijk ook zo dat elektriciteit heel belangrijk is en steeds belangrijker wordt. Ja, de volgende stap is echt dan, hoe gaan we dit opslaan? Want anders is het inderdaad zo dat die grote parken, daar wil niemand nog in beleggen. Want ja, je hebt alleen maar dat je er heel veel geld in stopt. En vervolgens staat het stil, want we hebben dan in de zomer te veel. En dan doen we niks met de zonneparken. En in de winter hebben we te veel wind, dan doen we er ook niks mee. Dus doodzonde dan op die manier dat je dan zulke zaken doet. Terwijl we wel de technieken al hebben om het te kunnen opslaan. Maar ook daarin moet je dan inderdaad enorme investeringen doen. En ik ben al jaren een groot voorstander van het opheffen van de salderingsregeling voor de zonnepanelen. Die is niet nodig voor particuliere zonnepaneelhouders. Veel beter zouden we nu overgaan naar een subsidie waarbij je een huisbatterij, dat je daar subsidie op krijgt,
Want dat zou direct een enorme hulp zijn voor de stabiliteit voor het hele netwerk. Dus ja, als je dan toch subsidie geeft, doe het dan waar het nut heeft. En laat duidelijk zijn, hè, ik heb enorm geprofiteerd. Ik heb 43 zonnepanelen van dat garantiegebeuren. Dat ik dus zoveel terugkreeg. Maar het was niet meer nodig. En toen ik de panelen neerlegde, was het zo van ja, het duurt ongeveer 9 jaar voor je het eruit hebt. Nou, uiteindelijk is het binnen 3 jaar is het eruit gekomen. En ja, dan is het dus niet nodig dat je daar dus nog een subsidie voor krijgt. Dus stop daarmee als overheid. En wees dan ook niet bang om dat te stoppen. Maar dan moet je wel een alternatief hebben. Dan moet je wel zeggen van ja, maar we doen het ergens voor. En kom met een visie. En ja, dat blijft mijn punt. De overheid heeft geen visie, want die zegt er moet de markt mee komen. Ja, dan zullen we dus als markt moeten zeggen van ja, stop met die subsidie en kom met die subsidie voor die batterijen. Alleen de partijen in die markt, die grote partijen, die zijn daar ook niet zo happig op. Want als iedereen een huisbatterij heeft, ja, dan is het ook weer zo, ja, dan moeten we daar ook weer wat mee doen. En dan verdienen wij als elektriciteitsverzorgers minder. En ja, dat is dan het punt. Maar goed, we hebben daar genoeg over gezegd, denk ik. Tenzij je er nog iets over wil zeggen. Maar ik zou heel graag naar het aandeel willen gaan wat je wil gaan bespreken, Ronald. Ja, nou, even aangezien van het aardgasprijsstijging wat we hebben gezien afgelopen vrijdag. Dat was een behoorlijke jump van 2,75 bijna naar $2,90 per miljoen BTU. Is aardgas toch gewoon het meest interessante product voor 2024. Olie komt eraan, maar ik zie dat toch eerder als 2025, omdat er gewoon nu eventjes een tegenvallende Chinese economie is. Maar aardgas heeft daar geen last van. Nou, waarom heeft aardgas daar geen last van? Omdat we nu in een fase zitten dat het overschot van aardgas nu snel opgesoupeerd wordt. Er is geen betere remedie tegen hoge en lage prijzen dan de productie opvoeren of afvoeren. En dat gebeurt nu op het laatst. Olieproductie wordt door OPEC behandeld. Hè, dat is een kartel. Aardgas heb je dat niet. Dus wat gebeurt er nu? De aardgasprijs is gewoon maandenlang te laag geweest. Producenten hebben vrijwillig hun aardgasproductie teruggedraaid. En daardoor zijn de voorraden die er eigenlijk te veel waren in de VS nu al bijna opgeraakt. En kunnen we ons op gaan maken voor een normale marktsituatie met een aankomende winter. Dus ja, daar worden veel handelaren heel vrolijk van. Nou, welke aandelen kunnen we dan gaan belichten? Dan zou ik met name gaan zoeken voor een aandeel dat voordeel heeft van hogere aardgasprijzen. Hè? Want niet elk aardgasaandeel is geschikt, want sommige zijn op voorhand al 95% al onder contract verkocht. Gaan helemaal geen voordeel hebben van die hogere spotprijzen. Sommige zitten alleen maar in terminals, andere zitten alleen in het vervoer. Dus je moet wel focussen op de juiste aandelen. Nou, Kinder Morgan is een aandeel die 140 terminals, dus geen klein bedrijf. Hè, veel ook ondergronds, bovengrondse opslag. En die gaat natuurlijk voordeel halen van die LNG-exporten. Dus nu China ik dacht uit mijn hoofd, 148 miljard gaat investeren in haar economie de komende tijd, mag je verwachten dat over 2-3 maanden die economie aan gaat trekken. Moet je meer elektriciteit opwekken, want al die bedrijven moeten natuurlijk harder draaien om die producten te maken die de Chinees gaat kopen, om het maar zo netjes te zeggen. En dat betekent er dus voor dat ook die LNG-stroom op gang gaat komen. En dat zag je ook, want je zag ook de aardgas-shipping aandelen hard stijgen afgelopen vrijdag. Het is allemaal logisch wat er nu gebeurt. Dus straks gaan we hogere aardgasprijzen zien. En dat zal bij Kinder Morgan bijzonder goed doen. Er zijn 2 redenen eigenlijk. Niet alleen eerst dat je meer vervoer krijgt vanuit de terminals. Hè, want je moet eerst die aardgas in de VS moet je koud maken naar min 162 graden voordat je het als LNG kan exporteren. Nou, zij zijn daar een hele grote speler in. Ten tweede, wat ook belangrijk is, dat zij heel veel schulden hebben op dit ogenblik. En er gaat enorme rentelasten, dus rentekosten gaan daarbij. En die gaat enorm afnemen. Dus wat dat betreft kunnen we een grote sprong van het aandeel verwachten. Dus deels, even samenvatten, door de lagere rente die komen gaat. En deels dat we nu inderdaad na een grote periode van eigenlijk weinig LNG-shipping van de VS naar Europa en naar het Verre Oosten, dat we die in de winterperiode gaan zien kenteren. Dus ja, koop het aandeel voor het dividend, dan is het allemaal wat minder spannend. 2-3%, dat gaat wel. Nou, als je dan kijkt naar de echte waarde, nou, die heeft nog zo'n 10-15% koerspotentieel voor de komende 12 maanden.
En ja, het is wel een bedrijf wat meer dan 30 miljard dollar schuld heeft. Dus kan je voorstellen dat als de rente een beetje daalt, hè, hoe een enorme impact dat bottomline heeft aan de winstgevendheid. Dus dat is wat mij betreft nu eigenlijk wel een reden. Nu de Fed ook komt met de renteverlaging en we nog niet de laatste gehad hebben, om juist in KMI te stappen. En heb je ook eventueel een grafiek om te laten zien? Nou ja, dit is dus de grafiek van KMI, zoals je het ziet. De rode lijn verticaal, dat is toen ik mijn aardgasrapport 2024 schreef, in januari 2024, toen stond het aandeel KMI rond, zoals je dat ziet, hè, de 17,5 dollar. En sindsdien hebben we deze hele rit mee naar boven genomen. Nou ja, weet je, als je zo'n grafiek ziet, dan zeg ik ja, je hoeft geen Einstein te zijn om te begrijpen wat je met dit aandeel moet doen. Dus dit is ja, het bewijs dat het aandeel KMI dus totaal geen last heeft van de commodityprijzen. Of die nou omhoog of omlaag gaat. Hè, want het is natuurlijk een bijzonder grote dalen. Hè. We zijn naar $3 gezakt. Eerst naar een hele hoge stijgingen in 2022. Vervolgens zijn we hard weggevallen met de aardgasprijs. We hebben op 1,6 gezeten. En we zitten nu weer ongeveer bij de 3. Maar je ziet eigenlijk dat het gewoon één grote opwaartse trend is sinds het begin van 2024. Ja, dat is overduidelijk. Ik wil wel even helder hebben, hè, disclaimer. Dit is geen beleggingsadvies. Wij geven geen beleggingsadvies, maar we geven wel een tip om hier naar te kijken. En dit ziet er gewoon degelijk uit, maar het is geen enkele garantie naar de toekomst. Als je een belegging doet, doe je eigen onderzoek en kijk of een aandeel als dit geschikt is voor jouw portefeuille. Dat kunnen wij niet bepalen, maar voor ons ziet dit er als een degelijk aandeel uit. En Ronald, dankjewel voor ja, eigenlijk het laten zien van dit aandeel. En ook je motivatie om juist dit aandeel te laten zien. Want het is dus inderdaad zo dat het eigenlijk los staat van al die commotie op die energiemarkt. Je ziet gewoon dit aandeel omhoog knallen. En ja, dan is het een kwestie van de trend is your friend. En op dit moment ziet die trend er gewoon nog steeds degelijk uit. En dus is het je friend. Hey, hartstikke bedankt. En ik wil je graag uitnodigen om volgende week weer een bijeenkomstje te doen. Ja, prima Tom. En aan de kijkers tot volgende week. Akkoord, hey, hallo.